Silke Jongbloed van Twiesselerheide bruts haar beide onderskonken bij een training in Lelystad. Bij het ongeluk ried ze in een stokcar, een orensoort auto als dat ze gewoon wij in riet. Hier een hele leuke dijwijsbaan, een heel leuk weekend eigenlijk. Het was een ladies only weekend. De eerste training die eigenlijk best wel goed. Na een paar rondjes zie ik het best wel onder de knibbel en gaat echt wel lekker vlot. Alleen tijdens de tweede training, wie het einde van het rechte stuk, gaat gas net van het gaspedaal. Hè. Hoe dat precies komt, weten we net. Als het een technische mankement is of dat ik misschien zelf iets verkeerd in haar, dat het in het wier te verglieden is. Geen idee, maar in elk geval, hij moest inhouden de auto, maar die er net. Met er ook eigenlijk een beetje gelanceerd ben over de boetenbaan. Vervolgens maar 110, 120 op tonpenlok inklap ben. De 31-jarige coureur kent haar nog een soort heugen van het ongeluk. Ze bleef kalm en dat had haar er toch in geholpen. Moest ik eerst zelf proberen met de auto bij te komen. Dat heb ik 1 keer lichtelijk proberen, maar dat ging gewoon echt net, zeg maar, qua pine. Dus ja, toen hebben ze alles optrommelen. Toen kwamen de ambulances, de brandweer, de traumahelikopter. Toen hebben ze me bevrijd. Tussendoor waar ik af en toe wel een beetje in mezelf keert. Het kwam er en bloedverlies en een infuus van de ambulances. Maar in principe het hele bevrijden, dus het losknippen van de hut van de auto. De meesten die bij me kwamen binnen, zeiden maar om even met me te praten. Dat heb ik al gewoon bewust meemaken. Op het moment dat ik uit de auto uitgedeeld ben, heb ik echt bewust meemaken. En toen ik 1 keer echt bevrijd werd uit de auto, toen ging bij mij het licht uit. Dus op het moment dat ik in de ambulance gezet ben. Jongbloed deelde de autocrosspassie altijd met haar heid, maar hij verstoorde die voor de grote operatie. Zijn gezondheid al een jaar lang echt een stuk minder. Ik diverse onderzoeken in het ziekenhuis waar helaas niks uitkwam is. Hij viel dus nou eindelijk weer wat beter en toen kregen we niet nice dat hij ook weer opnam in het ziekenhuis. Een weekend nadat ik in het ziekenhuis terugkwam ben. En toen is het eigenlijk heel snel gegaan. Dus hij is weer net alleen nog mijn heid, maar ik gewoon mijn beste vriend. Zolang het ik cross, hebben we het altijd together dienen. Ik cross ook dankzij huisheid. Dus we winnen eigenlijk gewoon altijd 2 handen op in buik. Het crossier wie geen succes, maar het had wel voor leefde in haar levenswaardige. Ik heb een week voor het ongeluk heb ik een date gehad met een jongen die ik al langer keer via de cross. Heb ik een weekend bij hem geweest. Dat was hartstikke gezellig en eigenlijk gewoon heb ik uitsprutsen. Dat we wel dat we vaker afpraten en gewoon zien hoe het rent. Maar door mijn ongeluk is dat heel erg in een stroomversnelling kwam. Dus dat hij bij mijn ziekenhuis geweest is. Het afschiet met heid, dat ik nog die is hij ook bij geweest. Dus dat is eigenlijk zo rap gegaan dat we met mijn paar weken besloten hebben er gewoon echt een relatie van te maken. Het nieuwe crossseizoen wordt nog niet voor Jongbloed, maar ze bloot positief. Ik ga er zelf net vanuit dat het onkomend seizoen is. Dat zou wel heel enthousiast wezen. Het zou natuurlijk in dat het al heel voorbarig rent. Maar ik ga er zelf eigenlijk vanuit dat het gewoon even hier rustig wordt. Gewoon lekker revalideren en uiteraard wil ik gewoon op de cross aanwezig wezen. Gewoon met mijn vriendje. En dan vanuit was onze zand 20 zelf wel lekker de baan op.